Hendrika Bakker uit Dokkum begon via Facebook een bijzondere actie. Naast een gezin van u die heel dichtbij u stond, die had het heel zwaar in deze tijd. En daar wilden wij graag uw steentje om bijdragen. En wij hadden er een oproep op Facebook geplaatst met inzameling voor vooral binnengoed, speelgoed, kleren en levensmiddelen. En er is zoveel aan en daar ben we heel dankbaar voor. We hebben al je spul binnengekregen, we hebben heel veel eten gekregen. Daar zijn ze enorm dankbaar voor, want er zit eten tussen wat ze oors net keepje kennen. Er is hele volle decoratie kwam, we trots het huis gezellig kunnen meidje. We hebben heel veel kleding gekregen voor de bandjes, maar ook voor de ouders. Er ben schoonkamer, er ben pankamer, nou eigenlijk alles wat het in een normale huishouding haast, dat is er al je binnenkamer. En het is echt gigantisch. Er zit echt spul bij dat ze even ontspannen kunnen, zoals een lekker shampootje, een lekkere parfum zit erbij. Er is echt gigantisch volle kamer. Het is echt maar je woorden te beschrijven. Wie moet er zelfs maar een karre met wie erheen. En wie had zoiets, nou er zijn zoveel gezinnen in Nederland die dit echt nodig hadden. En wie gunnen het overige gezin ook. En daarom weer wie stappen. En nou ja, uw hele huis staat zo wat echt vol. Het is als een opslagplaats, dus meer als dit kunnen we echt net kwijt. We zouden nog graag heel veel gezin blij willen meidje, maar daar hebben we de ruimte gewoon net voor. Wie ben zelf opgegroeid in een gezin waar wij net heel veel hield in. Dit hebben wij als bij een wolf vernomen, want wij konden net klein keertje wanneer wij dat doen. Dan moesten wij echt wel op een kinderbijslag wachten. Wij zijn wel in een warm gezin opgegroeid, maar de boetenwereld die zegt dus toch wel van nou, als die schoon nou nog wel, maar net als naar je schoon ha. Nou, dit vind ik heel erg dat het tegenwoordig nog steeds gebeurt. En we willen net dat het met deze bandjes echt gebeurt. We willen alle mensen die dit jaren en jaren graag vragen. Door een oproep op Facebook en maak je mensen blij in deze moeilijke, zware tijd.